Tapainen. Gaan we doen het. Was my wallet in the car? Wat doet ze met Kimber? Ah, jet! Raulia met Baba Zinko. Wat is dat voor foto? Je kram moet. Niet even. Ik kan wat toch? Ik heb met veel mogelijk als ik dat kijk, ik heb maar niet verfukt. Ik heb er op de grond en zoeken met het. Kom maar eens toe. Ik doe een fietsje, ja. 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 Nu gaan spelen op. Give it. Envelope. Meto. Oh. Mas sawas. Police. Vai. Dirai. Mas sawas. Ah, wil die atas. Oh shit. Tô por hora de câmara ready. Chega a mexer. Ser que era ahora pizza o contentu. Itakis. Ya Chuukese puetas. Depois sabe eu vou ver. Eu necessito como brothaz.